paddencircus vertrekt vannacht. En de tarotkaarten bepalen het lot. In welke richting gaat de padden trekken? Bestemming onbekend. En alle padden wachten hierachter, net zo gespannen als ik. Maar waarom voel ik mij zo bedrukt? Waarom maakt de toekomst mij zo benauwd? We zullen zien. Kaart nummer 1. De kaart van de dood. Nou, lekker dan. Waarom schrik jij daarvan, Padma? De dood, dat is niet de kaart die ik wilde. Hè? De dood is pijn en verdriet. Waar treur je om? Om jou, Pad. Mijn dode man. Mijn liefde die er niet meer is. En dat neem jij de dood kwalijk? Ja. Jij bent boos op mij. Nee, Pad. Ik mis je. En zeker op dit soort momenten was jij nog maar levend. Net zoals vroeger. De dood is een aansporing, Padma. Jullie moeten snel op pad. Afscheid nemen. Snel op pad. Ja hoor. En waarheen dan? Welke kaart had je dan gewild? Een kaart van hoop. De ster. Draai de tweede kaart eens om. Hier. De kaart van de duivel. Lekker dan. De donkere zijde van de maan. De duistere wratten van de ziel. Waar zou jij nog niet dood gevonden willen worden? Weet ik niet. Laat je ziel spreken. In het moeras. Vlak bij de mensen. Ja? Zijn de mensen het allerergst? Ja. Dan is dat jullie volgende bestemming. Modderbroek. Modderbroek? Modderbroek is het dorp van de mensen vlakbij het moeras. Ja, en hoe kom ik daar in padsnaam? Ga op weg. Hoe weet ik of ik de goede richting op ga? Zoek de donkerste tunnel. De gevaarlijkste weg. Nou ja, lekker zeg. De uitdaging. Om te groeien heb je tegenslag nodig. Zo, dat is makkelijk gezegd zeg. En onderweg verwerk jij je verdriet. Dus daar is het jou alleen maar om te doen, hè? Ach, zie het als de winter. Ja, die moet je ook door om bij de lente te komen. En hoe krijg ik al die padden mee op deze trek door de hel? In het donker liggen ongekende schatten verborgen. Nou, draai de laatste kaart eens om. De ster. Hé, hé. Voilà. De kaart van hoop. Hé, hé. Ik heet Sterre. En ik houd mijn spreekbeurt over Modderbroek. Omdat het enige onderwerp is waar ik iets van af weet. Ik woon al mijn hele leven in Modderbroek. En ik zou je ook wel doodgaan. Mijn vader is al mijn hele leven de burgemeester van Modderbroek. Het is nu verkiezingstijd. En hij wil graag herkozen worden. Omdat hij niks anders kan. En omdat hij graag in het burgemeesterhuis wil blijven wonen. Mijn vaders bijnaam is de sheriff. Dat is omdat hij nogal stoer is en stoere taal uitslaat. En de laatste tijd doet hij nogal extra stoer. Vooral tegen het moeras dat er al die plans buiten aan de rand van Modderbroek is gekomen. Het duurt niet lang meer of heel Modderbroek wordt opgeslokt door het moeras. En er hoort niemand er meer iets wat van.
Het moeras krijgt ook de schuld van alles in Modderbroek. Mijn vader belooft het moeras te gaan droogpompen en de blauwe gifkikker uit te roeien. De blauwe gifkikker die woont in het moeras. Mijn vader noemt het moeras nutteloos gebied. Maar ik vind het moeras de mooiste plek op aarde. En de blauwe gifkikker het mooiste dier. Hier aan mijn ketting zie je alles wat ik de laatste tijd heb verzameld in het moeras. Veren, schelpen, bladeren, planten, vogelpotjes, insecten. Ik weet dat jullie mij de moerasheks noemen. En kikkerdril en stinkzwam en slijmpad. Maar je hebt niet per se vriendinnen nodig om gelukkig te zijn. Jemig. Wat is het donker, hé. Volg je innerlijke kompas, zegt Padma. Mijn kompas roept alleen maar wegwezen hier. De eerste kaart die Padma trok was de dood. We worden levend opgevreten. Wat doen we hier? Hier kent niemand ons. Ik hoor het overal sijpelen en borrelen. Je moet ook nooit van het gebaande pad afgaan. Er zijn hier vast reigers en ooievaars. En ringslangen. En De moerasnoek! Als je in zijn ogen kijkt, dan versteen je. Voor altijd! Padma's tweede kaart was de duivel! De duivel! Padder, kom op. Maak mekaar nou niet zo bang, hè? Kom op. Dat is toch geen duivel? Dat is gewoon een kikker. Is het niet? Nee. Niet? Wie ik aanraak, gaat dood. Ja, raak me niet aan voor je eigen bestwil. Nou, wij raken jou niet aan. Wat is er met je? Ik zaai dood en verderf. Ik ben een gifkikker, een blauwe pijlgifkikker. Mijn gif is dodelijk. Heb jij je daarom verborgen hier in het moeras? Wat doe jij in het moeras? Wij volgen het lot. Wij hadden elkaar nooit tegengekomen. Als wij padden niet van onze normale trek waren afgeweken. U moet niet blij zijn dat u mij bent tegengekomen. Mijn leven maakt een sport aan lijken. Wij gaan hier een paddencircus opzetten. Hier? In het moeras. Het kan niet fout gaan. Hooguit anders dan verwacht. Jullie zijn gek. Jij kunt je ook bij ons aansluiten. Jij zou een verrijking zijn voor ons circus. Die gifkikker! De mensen maken jacht op mij, straks ook op jullie. Oké. Kom, we maken een paddenkring. En laat die kikker maar kijken of die zich wil aansluiten of niet. Overal zijn kikkervallen. Ingegraven emmers waar ze dan een lokkend lampje boven doen, zodat je erin trapt en er niet meer uit kan. Ze koken jullie levend, kijk toch uit! Ga toch weg van hier! Houd me goed vast, sla je arm om mij heen. Ik maak je sterk, je bent niet alleen. Sluit nu je ogen en voel de wind die altijd waait in je hart. Soms is het zo. Als een bries die je sust, en soms een duistere stompel spart. Durf dan te gaan, laat het los en vertrek. Op pad naar een onbekend doel. De bestemming geheim en de routevraag. Je kompas is je eigen gevoel. Nooit weet je zeker waar de weg toe zal leiden. De toekomst is onbestemd. Alleen door te springen en door blind te gaan, zal je zien waar het lot je dan brengt. We hebben elkaar, dus we zijn niet alleen. De groep die wij vormen maakt sterk. Vertrouwen en kracht met een tikje magie. En de kaarten doen verder het werk.
De nacht is donker, de maan is verdwenen. En aan de hemel zijn nieuwe sterren verschenen. Hou me goed vast, dan sla je arm om mij heen. Ik maak je sterk, je bent niet alleen. Niet zomaar wegblijven van schoolsterren. Bedenk aan je vriendinnen. Die missen je. Ik heb geen vriendinnen. Oh nee? Nou, dat geloof ik niet. Iedereen heeft me gestoord met mijn stomme verzameling troep uit het moeras. Waarom laat je die rommel dan ook zien aan je klasgenoten? Hier, jij noemt het ook een rommel. Hè? Je noemt het zelf troep. Ik zeg alleen maar dat ik meer leer van het moeras dan op die hele school. Jij hebt van leerplicht gehoord, hè? En ik heb een voorbeeldfunctie als burgemeester, dat weet je. En ik ben je dochter, dus alles wat ik doe straalt op jou af. En het is... verkiezingstijd. Ja. Ik weet het. Op school zijn ze alleen maar positief over je. Ik haat school. Nou, dat is niet waar. Jawel. Nee, je houdt van biologie. Je houdt van wiskunde. Je houdt van muziek. Je hebt alles mee. Je ziet er leuk uit. Niet. Je houdt goede cijfers. Straks krijg jij een goede baan. Een mooi huis. En dan ga ik dood. Net als mama. Iedereen heeft het beste met je voor, prinsesje. Het beste is al lang geweest. Nou, natuurlijk niet. Het beste moet nog komen. Dat zou mama ook zeggen. Jij hebt je hele leven nog voor. Welk leven? Jouw leven. Jouw leven. Ik geef je alleen maar liefde. Nou, die liefde van ouders kan ook verstikken. Wat zeg jij nou toch, Sterre? Ja, waarom geef jij liefde zonder ook maar iets voor terug te vragen? Nou, gewoon. Ik ben je vader. Dat is ouderliefde. Die is onvoorwaardelijk. Nou, weet je? Weet je? Je vraagt er wel wat voor. Je barst van de verwachting. En als ik daar niet aan voldoe, dan voel ik mij schuldig. En ik wil me niet schuldig voelen, dus dan doe ik mijn best. En verander ik mij om aan jouw verwachtingen te voldoen. Wat wil je dan, prinsesje? Niks. Ik wil naar het moeras. Ach, het moeras is niks voor jou. Sir, ik mag helemaal niks. In het moeras is niks te beleven voor ons mensen. Ik ben een moerasheks. Hè? Zeg dan. Nee. Nee, je bent geen heks. Je bent niet gek. Je bent alleen in de war. Ik ben niet in de war. Jawel, je bent in de war. Nee, ik zie heel scherp wat hier aan de hand is. Ik probeer je de beste opvoeding te geven. Ook nadat mama van dat balkon is gevallen, heb ik er alles aan gedaan om ons gezin overeind te houden. Als voorbeeld voor jou. Dat je moet doorzetten, ook als het even tegen zit. Even? Ja! Je moet er gewoon even doorheen. Even? Ja, even. Ik haat je. Nou, dat is gewoon de leeftijd. Nou, dat hebben alle pubers, wacht maar. Ik wacht niet. Jij spreekt wel anders als je volwassen bent. Ik word niet volwassen. Nooit. En nu ga jij naar school. Ik ga niet naar school. Ik ga naar het moeras. Zomaar wegblijven van school is strafbaar. Dan komt de politie me maar halen. Oh, als je dat liever hebt. Maar volgens mij heeft de politie wel wat beters te doen. Hallo, ik ben de sheriff. Ik ben de baas van de politie. Nou, laat ze dan maar komen. Gooi me maar in je cel. Je eigen dochter, rotvader. Ik haat je. Ik haat je als de pest. Zo moet jij niet tegen papa praten, Sterre. Je bent er niet eens echt, mama. Wat doe jij hier? Wie dood is, heeft geen recht van spreken meer. Papa bedoelt het goed. Papa? Die stuurt de politie op mij af. Hij gooit mij in de gevangenis. Papa wil alleen maar dat jij je school afmaakt. Ik stik op die school. Ik stik hier. Ik stik in het leven. Ik stik in die stikangst van het gefluister en het geroddel. Ach, meisje toch. Jij moet niet bang zijn. Ik ben stikbang om het verkeerd te doen. Om het beeld te besmeuren wat anderen van mij hebben. Maar dat beeld... klopt niet. Mama, ik weet niet wie ik wel ben, maar dat beeld ben ik niet. Ik haat dat haar. Ik haat die ogen, die oren, die lippen. Ik weet niet wie ik in de spiegel zie. Meisje toch. Jij bent zo mooi, mijn sterretje. Kon ik maar gewoon verdwijnen, wegzakken in het moeras. Volgens mij ben ik ziek. Jij bent ziek, ja. Wat? Wat?
Wat zijn het voor blauwe vlekken? Ik heb overal blauwe vlekken. Het is de haat. De haat? Iemand haat als de pest. Is dit de pest? Als je iemand zo erg haat als de pest, dan krijg je zelf de pest. De blauwe pest. De blauwe pest? Ja, en de blauwe pest, dat is niet best. Ga ik dood? Ja, dat krijg je ervan. Dus nu is het zover. Ik heb de blauwe pest omdat ik haat. Nou, dat is dan dat. Ik ga dood. Dan kan ik alles net zo goed helemaal anders gaan doen. Oké, volg je hart dan maar. Ik moet naar het moeras. Dan doe dat dan. En vind liefde. Liefde is het allerbelangrijkste. Ik ga naar het moeras. Je hart wijst je de weg. Alleen liefde kan jou nog genezen. Weg school, weg prinsessenkleren, weg braaf modderbroekje. Dag enge klasgenoten. Een dorp aan de rand van het moeras. Een fijn dorp! Vol met fijne mensen. Die het fijn hebben met elkaar. Die voor elkaar zorgen. Maar in het moeras moet je niet komen. Nooit! In het moeras woont een monster. Een verschrikkelijk wezen. Dat dood en verderf zijn. Het is de blauwe gifkikker. Met zijn giftige blauwe tong verspreidt hij de blauwe pest. Hij houdt zich schuil in het moeras. Niemand heeft hem ooit gezien, maar hij is er wel. S'nachts kun je hem horen brullen. En dan weten we allemaal. Daar brult de blauwe gifkikker. Die pest wil houden in de gaten. En als jij heel erg vervelend bent. Echt heel vervelend. Dan komt de pestkikker je halen. Voorgoed. Wat doe jij in het moeras? Jij bent beroemd, hè? Ik ben niet beroemd. Ja, de blauwe gifkikker komt je halen. Dat zeggen ouders altijd tegen hun kinderen als ze niet luisteren. Wat zit er in je koffer? Prinsessenkleren. Dure merken. Kom ze het moeras gooien. Nee! Jawel! Ik wil geen prinses meer zijn. Mag ik dan die kleren hebben? Wat moet een kikker met prinsessenkleren? Dan kan jij snel terug naar het dorp. Oh nee, ik ga echt niet terug naar het dorp. Je moet vast voor donker thuis zijn. Wil je mij soms weg hebben? Ja. Ben jij bang voor mensen? Ja. Ik ook. Je bent een mens. Ah, ze noemen mij de moerasheks. De moerasheks. Ja, mijn klasgenoten. Ik haat ze, zij haten mij, daarom ben ik ziek en ik ga dood. Ja, oké, wat heb je dan? Ik heb de blauwe pest. Ja, ik ben ook blauw. En mijn moeder is dood. Ah, sorry. Geef niet. Wacht. Ik breng hem wel naar de paddencircus. Het paddencircus? Ja, die moeten maar voor je zorgen. Wat? Paddencircus? Wat grappig. Woon jij in een circus? Absoluut niet. Hooggeëerd publiek, welkom bij het paddencircus. Met vandaag als onze allereerste act onze illusionist van volle naar halfvolle melk. Onze Candy Girl, zoet, met een speciaal nasmaakje.
als volgende onze sad clown. Want na zonneschijn komt regen. Stop eens even. Wat doet dat mens daar? Hey, ik dacht dat ik jou kon vertrouwen. En het eerste wat jij doet, is een mens hierheen brengen. Het is een prinses. Padden en mensen, dat gaat gewoon niet zo goed samen. Mensen vertellen hele rare verhalen over padden. Een paddenstoel is giftig omdat er een vermoeide pad op heeft gezeten. Als een mens wratten krijgt, nou, dan zal daar wel een pad in de buurt geweest zijn. Een pad moet je keihard tegen de muur aansmijten, dat zeggen de mensen, hè? Want er zou wel eens een betoverde mensenprins in schuil kunnen gaan. Ik ben niet het soort mens dat u beschrijft. Ik hou van padden en al helemaal van kikkers. Het is een prinses. Nee, ik ben geen prinses. Mijn vader noemt me prinsesje. Ik heet eigenlijk gewoon Sterren. Sterren. Voilà. De ster. De kaart van hoop. Zij? De ster? En mijn vader is wel de burgemeester van Modderbroek. Modderbroek? Voilà, bestemming bereikt. Een paddencircus in Modderbroek. Dat is toch cool? Jullie moeten echt naar het dorp. Naar het dorp? Laat je nooit zien aan mensen. Nee, jawel. Mijn vader wil het moeras gaan droogdempen. Maar ik wil het juist redden. Het moeras is toch het leven? Daarom moeten jullie naar het dorp. Ja, wij zijn een paddencircus. En wij treden nooit op voor mensen. Spring in het diepe. Zoek de moeilijkste weg. De kaart van de duivel. De duivel? Jij! Kikker. Wat? Wil jij ook het moeras redden? Ja, natuurlijk. Zonder het moeras heb ik helemaal geen schuilplaats meer. Dan is dat waarom jullie hier zijn. Die twee zijn de hoop voor het moeras. Wie? De sterren, de kikker. Nou, ik moest maar eens gaan. Oh, oh, laat hem niet gaan. Waar ga jij heen? Ja, het wordt al donker. In het donker liggen ongekende schatten verborgen. Jullie moeten alle lichten doven, anders kan het dorpje zien. Wat zit er in die koffer? Prinsessenkleren. Voilà! De prinses en de kikker! De prinses en de kikker? Gooi maar lekker weg! Nee! Waarom moeten die kleren worden weggegooid? Sted is ziek. Ja, ik heb de blauwe pest. Je moet daar maar afstand houden, net als mij. Ja, ik ben besmet. Oké, ik zal jullie allebei niet aanraken. En ik ga dood. Oh, ja. En jij houdt van kikkers. Dat zei je. Ja, ik vind de kikker echt het mooiste dier op aarde. Mij? Al had ik jou nog nooit gezien. En jij wil die prinsessenkleren niet weggooien. Wat? Nee, liever niet. Hou jij van prinsessenkleren? Waarom vraag je dat? Ken jij het verhaal van de prinses en de kikker? Als wij nou naar het dorp toe gaan. Nee, ik ga niet naar het dorp. Dat hele dorp is een valstrik. Dan moet er toch een mens op het podium staan? Op een podium? Ik ga niet op het podium. Ik hoor in het donker. Als wij iets willen doen aan de hekel van mensen aan padden, kikkers en het moeras, dan is een liefdessprookje tussen de prinses en de kikker de perfecte act. Act? Liefdessprookje? Ja, met die zoen aan het eind. De vrouw en de kikker en de prins. Wie? Ik? Kust de kikker de prinsessen van de zon? Nee, de prinses kust de kikker. Oké. Want de prinses houdt van het moeras en de kikker is het moeras. Wie ik kus gaat dood. Ja, maar het is theater. Jullie doen gewoon alsof jullie elkaar kussen. Ja? Niemand raakt elkaar aan. Het gaat om de suggestie.
om de illusie. Nee, nee, ik wil niet. Echt niet. Ik ben geen artiest. Wil jij niet optreden in prinsessenkleren? Mag dat dan in prinsessenkleren? Maar ik ben toch de kikker? Het paddencircus gaat naar Modderbroek! Dit dorp is van ons, we zijn hier geboren, we kennen de weg en we kennen elkaar. Dit dorp is van ons, met zijn kerk en zijn toren, we laten niets toe dat de rust komt verstoren. Wat nieuw is en anders, dat vormt een gevaar. Dit dorp is van ons, dit dorp is van ons. Laat alles in vredesnaam hetzelfde blijven. Zoals we het kennen, zo is het goed. We doen wat we moeten en stellen geen vragen. We leven ons leven zoals het moet. Bij ons zijn de huizen keurig en netjes. Het stoepje geschrobd en een plant voor het raam. Onze kleren gewassen. En fris gestreken, dus laat met rust in vredesnaam. Dit dorp is van ons. Dit dorp is van ons. We hebben in het dorp geen ruimte voor vreemde dieren van een laag allooi. Een beest in een hokje of aan een riem buiten is dat wild is. Dat hoort thuis in een kooi. Jullie komen hier de orde verstoren. Met ons bandig gedrag en met duivelse praat. Zulke chaos laat zich niet temmen. Ga terug naar Boeras en verdwijn van de straat. Dit dorp is van ons. Dit dorp is van ons. Bij ons in het dorp passen geen kleuren. We houden van schoon en we kiezen voor wit. Kleuren die schreeuwen, ze zijn zo lawaaiig. Wit is de ziel waar nog geen vlekje op zit. Jullie zien er niet uit, maken rare geluiden. Jullie kleren zijn vreemd, jullie doen niet normaal. Alles is anders en typisch aan jullie. Dus wegwezen nu, donder op allemaal. Hoppa! Dit dorp is van ons. Dit dorp is van ons, dit dorp is van ons. We zijn hier geboren, we kennen de weg en we kennen elkaar. Dit dorp is van ons, met zijn kerk en zijn toren. We laten niets toe dat de rust komt verstoren. Het nieuwe zijn anders, dat vormt een gevaar. Dit dorp is van ons, dit dorp is van ons. Dit dorp is van ons. Modderbroekjes! Jullie nemen geen blad voor de mond. En dat doet jullie sheriff ook niet. Zeg daarom tegen jullie ouders, geef de sheriff je stem en hij zal jouw stem zijn. Dat ook de jongste generatie hier zijn wanhoop demonstreert. Maak duidelijk dat het water ons aan de lippen staat. Aan de lippen! Stem daarom weer op mij, als jullie burgemeester. Het is tijd voor een nieuw burgemeester. Kies daarom mij, kies Slager Bout. Ik wil verandering. Actie, kies daarom voor mij. Kies Bakker Brok. Actie, actie, actie. Maar dat zullen jullie helaas niet voor elkaar krijgen, vrees ik. Slager Bout, Bakker Brok, mijn geachte concurrenten. Heus wel. Actie, actie, actie. Ik ben hier de burgemeester met ervaring. En die ervaring missen jullie, mijn geachte concurrenten. Te lang is er niet naar ons geluisterd. Actie, actie, actie. Maar ik heb connecties. Ik heb een netwerk. En vertel dat maar aan jullie ouders, kinderen. En wat heb je met die connecties gedaan? Huh? Niks! Boe! Actie! Nee, maar actie! Ik actie! Actie! Hey, actie! Dat moeras moet weg! Maar zeg tegen jullie ouders, geef de sheriff je stem! En hij zal jouw stem zijn! Boeren, burgers en modderbroeken, welkom bij het paddencircus! Padden? Waar het onmogelijke waar wordt en de liefde nooit doodgaat. Of toch wel, misschien. Hé, hey, wat is dit? Wie heeft jullie hier een vergunning voor gegeven? Waar zijn jullie papieren? Wees niet bang. De mooiste plek zit in je hoofd. Huh? Focus op die plek. Treed binnen zonder vrees in je eigen fantasie. In het donkere labyrinth van je nachtmerries. Stel je voor dat er een deur is. Open die deur! Wij zijn één grote familie. Met al het leven op aarde. Van kikkervis tot reuzenpad. Alles met alles verbonden. Het leven is één grote circusshow. Ervaar ook de dood als nooit tevoren. Voel hoe de liefde de tijd doet wegsmelten. Eén gelukzalig moment duurt hier een eeuwigheid. En dat is de magie van het paddencircus!
circus! 3, hoppakee! Hoppa! Eerste act. Onze drag king. Want dat lijkt me sterk. Meesteres van de zaag. Want 2 is beter dan 1. Dat alle mensen harten laat smelten. Het verhaal van de prinses en de kikker. Een mensenprinsesje vluchtte naar het moeras. Was zij gepest? Was haar moeder dood? Of had zij ruzie met haar vader? Over wie gaat dit? Of was het omdat zij na een bittere woordenstrijd met haar vader overal blauwe plekken ontdekte op haar lijf? De blauwe pest! Die jacht hem doek en de blauwe pest! Ja, inderdaad ja, de blauwe pest. Maar omdat zij toch doodging, kon ze net zo goed weggaan. En zij nam zich voor om met haar koffertje vol dierbare spullen voorgoed naar het moeras te verdwijnen. Hé, dat is Sterre's koffertje. Waar is mijn dochter? Wat hebben jullie met mijn dochter gedaan? Een blauwe gifkikker hoorde haar huilen. Dat is de gifkikker. En hij was bereid
om een slaapplaats in het moeras te vinden. Voor de mensen, prinses. Nee, sterren, prinsesje, wat doe je nou? En de mensen, prinses, die werd verliefd op de kikker. Hé, hey, wat doet die kikker in de kleren van mijn dochter? En zij wilde zo graag één keer de gifkikker kussen. Ho, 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 niet die kikker kussen, die kikker is giftig. En ze ging toch al dood, dus wat maakt dat nou uit? Wat? Ik geef je alles wat je wilt. Goud, sieraden. En de koning bood goud en sieraden. Maar de kikker die wilde helemaal geen goud en sieraden. Wat wil die dan? De kikker wilde alleen maar vriendschap. Wat? Vriendschap? Vriendschap met de prinses. En met de mensen. Waar gaat dit allemaal over? En dat de mensen net zoveel van het moeras zouden gaan houden. Als de prinses van de kikker. En dat ze die kikker eindelijk eens een keertje met rust zouden laten in het moeras. Nee. Dat moeras moet weg! Dat moeras moet weg! Oh ja. En daarom, precies daarom, was de kikker bereid om de prinses hem hartstochtelijk te laten kussen. Nee, niet kussen. Hey, blijf van mijn dochter af. Niet mijn dochter kussen. Pas op hoor. Ik doe je wat hoor. Hey. Hallo. Dag. Niet doen. Doe het niet hoor. En het was magie. Wat is er met je ster? Want door de kus van de kikker veranderde de mensenprinses in een kikker! Nee! Niet mijn meisje, niet in een kikker! Het is theater, hè? En je moet een beetje afstand houden. Waarom? Sterren, waar ben je nou? Ze is besmettelijk! Ze is besmettelijk! Ze heeft de blauwe pest! Ze heeft de blauwe pest! Kom alsjeblieft naar huis, sterretje! Ho, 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 ho! We willen geen pestleiders in Modderbroek! Ja, maar Boutbroek, dit is mijn dochter! Moet het hele dorp ziek worden? Hebben wij het niet al zwaar genoeg? Sterren is mijn bloedje! Ja, ziek is ziek! Wie ziek is, moet worden afgezonderd. Buitengesloten. In quarantaine. In quarantaine? Dat hele circus moet in quarantaine. Nou, ja. Aan de ketting. Aan de ketting? Oh, sterren, daar ben je. Wat was je nou? En die blauwe gifkikker daar, die moet hangen. Huh? Wat? Die blauwe gifkikker verspreidt de blauwe pest. Ja, dat is niet waar. Ik was al ziek voordat ik hem tegenkwam. Sterren, neem het nou niet op voor die kikker. Ze is verliefd op de kikker. Ja. Ja, ik ben verliefd op de blauwe kikker. Wat zeg jij nou? Al mijn hele leven, al voordat ik hem in leefde lijven tegenkwam. Je hebt koorts. Sterren, stil. Ik kan net zo goed dood zijn in het hele dorp vol haat. Oh, nee, nee. Oh. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. Oh, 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 nee. Oh, nee. Oh, nee. Oh, ze heeft het niet goed begrepen. Huh? Ze moest doen alsof. Oh, nee. Dit was niet de bedoeling. Wat? Nu heeft ze het toch gedaan. Oh, nee. Echt gekust. Oh, dom meisje. Oh, nee. De kus des doods. De kus des doods. Oh, mijn meisje. Oh, Sterren. Hé, hey, Sterretje. Oh. Drijf die gifkikker naar de gal. Die moordenaar gaat hangen met een touw in zijn nek. Pak die kikker! Pak de kikker! Pak de kikker! Pak de kikker! Laat die kikker met rust! Het is allemaal mijn schuld! Uit de buurt van mijn dochter, jullie paddige broed. Met jullie frattige fratten. Jullie willen een show? Dan krijgen jullie een show. We hangen de gifkikker. We zullen je wreken, Sterren. Dit circus mag nooit meer rondtrekken. Zet hekken rond deze troep. Hekken rond deze troep. Nou, lekker dan.
zitten we gevangen. En een circus kan dus helemaal niet lang op één plek blijven. Want dan verliest het zijn magie. Oh, Pat. Was jij maar hier. Ik verbrand die rottige tarotkaarten. Zonder die tarotkaarten waren we hier nooit gekomen. En door mij. Door mij is nu het hele circus gevangen. Door mij wordt die arme kikker doodgemaakt. Ik heb hem gedwongen om op te treden, hè? Hij wilde helemaal niet. Hij wilde het liefst in het donker onder een blad in het moeras blijven zitten. Maar nee, ik moest zo nodig mijn zin doordrijven. Door die tarotkaarten. Ik verbrand ze. Wat doe jij nou, Padma? Wat is een waarzegster zonder kaarten? Dat is je echt. Tarot is je leven. De voorspelling is aan het werk. Jij mag niet terug. Je kunt niet een voorspelling in gang zetten en dan afhaken. Als jij nu opgeeft, bereik je nooit de ster. Hoop wacht op je. Er is nog niks verloren. Die kaarten zijn een verhaal. Jij maakt dat verhaal. Jij bent de waarzegster, Padma. Kies voor de ster. Kies voor de kaart van hoop. En leid je paddencircus uit deze pool van haat. Maar ik mis je zo, Pad. Zolang je mijn stem in je hoofd hoort, ben ik bij je, Padma. Ja, jij bent mijn grote liefde. Het allermooiste dat ik had. Ons leven was een avontuur, maar de dood sloeg een groot gat. Nu is mijn tijd gevuld met missen. Het voelt zo sober en zo kaal. De nachten zijn oneindig lang en de wereld voelt zo kaal. Ik kijk mee over je schouder en ik blijf over je waken. Weet dat ik er voor je ben bij elke keus die je moet maken. Ik mis je warmte en je lach, de lage tonen van je stem. Ik probeer echt door te leven, maar mijn hart zit in een klem. Maar mijn adem stokt als ik voel dat jij er bent. Heel ver weg, maar ook dichtbij, vanuit een plek zo onbekend. 1000 lichtjaren van hier, ik kan je horen praten. En heel even 1 seconde voel ik mij niet meer verlaten. Ben je bij mij, lieve vrouw, vormen wij opnieuw een paar. Lijkt de dood niet te bestaan, zijn we even. Ja, heel even, heel even bij elkaar. Wat hebben ze je misleid, Ster? Had ik jou maar gedwongen om naar school te gaan, dan had jij die verdoemde padden nooit ontmoet. Ik zal je wreken, liefje. We gaan hem vieren delen, die gifkikker. Ik haat ze.
Ik haat ze als de pest. Het is niet de schuld van die kikker. Ah, natuurlijk komt het wel door die kikker. Hij is toch blauw? Nou, blauw. Blauwe pest. Dat is toch wieders, toch? Het komt niet door die kikker. Dat zegt ze toch? Waarom luister jij niet naar haar? Straks zeg jij nog dat het door mij komt. Dat is makkelijk, hè, Luna? Zelf doodgaan en aan mij van alles de schuld geven. Maar het is niet zo. Het is de haat. Wat is de haat? Iemand haat als de pest. Kijk eens. Kijk eens op je arm. Hm? Oh! Ah! Zie je wel? Het hangt hier in de lucht. Pestlucht. Oh. Die pestlucht, die hing hier al lang voordat de padden kwamen. Jullie hebben mij gewoon in de steek gelaten. Jij en Sterre. Pestlucht, die hing hier al lang voordat de padden kwamen. Ik mis je zo, Luna. En nu haar ook nog. En ik mag het alleen opknappen. En nu ga ik ook dood. Ja, dat krijg je daarvan. Ik heb zo'n pijn in mijn ziel. Zoveel verdriet. Au, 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 au. Waarom jammer je zo, papa? Om jou, meisje. Omdat je dood bent, net als je moeder. Dat begrijp ik toch wel. Ik ben toch niet dood? Plaag me niet. Ook al zie ik je als geest. Jij bent dood. Ik ben geen geest en ik ben niet dood. Ik zag je vallen. Ik ben flauw gevallen, denk ik. Door de emotie misschien? Ben je niet dood? Nee! Huh? Kijk nou. Kijk! Huh? Kijk! Ik heb geen blauwe vlekken meer. Nou, geen blauwe vlekken? Hoe kan dat ineens? Dan is de kikker dus geen gifkikker. Waar is de kikker? De kikker is naar de galg. Ja. Naar de galg? We gaan hem hangen. Met een touw in zijn nek. Hangen? En vieren delen. In vieren delen? Ja, we gaan je vreten. Wat heeft die kikker misdaan dan? Hij heeft je vermoord. Ik leef toch nog? Hij heeft je ziek gemaakt. Ik ben toch niet ziek meer? Hij heeft je gekust. Dat is het ergste. Ik heb hem gekust. Nee. Dat zou jij nooit doen. Jij bent een keurig opgevoed meisje. De kikker die is een beest. Papa, ik heb hem gekust. Jij bent ziek. Nee, en toen werd ik beter. Ik was ziek voordat ik hem kuste. En nadat ik hem kuste, werd ik beter. Wat zeg ik? Goed. Beter, best, opperbest. Vlinders in mijn buik. Zie je wat ik je ziek bent? Vlinders in je buik, Gretzi. Dat is verliefdheid, papa. Je kunt de kikker niet doodmaken. Je moet hem redden, alsjeblieft. Hier. Dit heeft die kikker veroorzaakt. Jij ook. Heeft de kikker jou aangeraakt? Dat niet. Maar blijkbaar besmet hij al van afstand. Papa, ik was ziek voordat ik de kikker tegenkwam. En nadat ik de kikker kuste, werd ik beter. Misschien komt het zelfs al door de kus. Jij moet je ook laten kussen. Ik? Die gifkikker kussen? Ja, misschien heeft de kikker kussen wel genezende krachten. Als je hem doodmaakt, dan kan je dat niet meer checken. Ik heb een imago, ja? Zorgvuldig opgebouwd. Mijn kiezers. Ga je liever dood dan je kiezers teleurstellen? Nee, ik heb een beter idee. Niemand vertellen dat ik de pest heb. Wat? Dat is zo oneerlijk. Dan besmet je iedereen om je heen zonder dat ze het weten. Eerst moet ik herkozen worden. Daarna leg ik het wel uit in een pestconferentie. Papa! Papa! Zie mij staan, kijk naar mij. Mijn lijf is gebonden, mijn gedachten zijn vrij. Nog één keer kan ik grenzeloos stromen over wolken die drijven en het ruisen van bomen. De wereld is een explosie van kleur. Ieder dier heeft zijn vorm, elke bloem draagt zijn geur. Een aardbei zo rood en zo zoet als een kusje is de taart voor de slak en siroop voor het musje. De zon in oranje zakt in de zee en kleurt de lucht boven het water mee. Een gele narcis voelt een bezige bij. Groen is de weiland vol klaver in mij.
spiegelt het blauw van de lucht. Waar water klatert en terwilg zucht. Paars kleurt de hemel van donker en regen. Daarna kom je altijd de regenboog tegen. Zoveel kleur heb ik altijd gehad. Alles verdwijnt nu in een zwart gat. Het is zo gek. De natuur geeft ons blauwe kikkers een hartstikke vuil kostuum om te waarschuwen, blijf bij ons uit de buurt. Maar juist deze waarschuwing maakt ons aantrekkelijk. Ik verberg me al mijn hele leven in het donker omdat ik niemand kwaad wil doen. Ik heb nooit aandacht gezocht, maar toch ontkwam ik ook niet aan de noodlot van de blauwe kikkers. Een mensprinses die wil mij per se zoenen en zocht zo de dood. Ja, het is daarom beter dat ik ga hangen. Voor de veiligheid van jullie allemaal. Zodat jullie nooit meer verleid kunnen worden door onze pracht. Wij blauwe kikkers zijn te aantrekkelijk voor deze wereld. Je mag niet hangen. Sterren? Je hebt niks misdaan. Ja, ik leef. Door jouw kus ben ik genezen van de blauwe pest. Hoe kan dat? Dat kan ook helemaal niet. Dat kan wel en het is zo. Hij is geen gif, hij is een geneesmiddel. Stil! Laat het recht zijn loop hebben. Kikker heeft niks misdaan. De mensen willen hem zien hangen. En dus gaat hij hangen. Dat is democratie. Wat? Dat is helemaal geen democratie. Dat is oneerlijk. Want als hij dood is, kan hij helemaal niemand meer genezen. Als hij dood is, kan hij niemand meer kwaad doen. Je bent zelf ziek. Stil! Nee, ik ben niet stil. Hij is ziek. De burgemeester is ziek. Dat zouden we niemand vertellen. Ik wil niet dat je ook doodgaat. Help! Wat is hier aan de hand? Het hele dorp is ziek. Alle modderbroeken hebben de pest. Oké. Doe iets, papa! Je kunt toch niet het hele... God, je kunt toch niet zomaar weglopen? Je kunt toch niet het hele dorp dood laten gaan? Wij moeten alle padden doodmaken. Dat hele circus moet op de brandstapel. De padden zijn toch niet de schuld? Ga toch weg, meisje. En laat papa orde op zaken stellen. Nee. Ik ga niet uit de weg. Ik bescherm dit circus. Jij wil alleen maar je woede koelen en je frustratie botvieren. Omdat je ziek bent van de bitterheid en de haat. Maar dat laat ik niet toe. Oh, hey. Blijf van eraf. Niet doen hoor. Hey. Vuile. Wat doe je? Hey, kom hier! Kom hier! Kom terug! Hallo? Wat doe je daar tussen die padden? Ik ben de moerasheks! Neem me maar gevangen, mijn lieve padden! Hey, blijf uit haar buurt! Kom niet aan mijn dochter! Zij hoort niet bij jullie! Vieze beesten. Een pad laat zich niet temmen. Een pad is wild. Een pad is anders. Een pad is stapelgek. Een pad kan je niet vangen. Een pad is magisch. Een pad heeft superkrachten. Een pad kan veranderen van gedaante. Ook in die van jou, mens. Een pad sluipt door je huis. Een pad ligt in je bed. Een pad kruipt in je oor. Een pad vreet zich naar binnen. Een pad zit in je kop. Een pad zit in je hart. Een pad woont in jou. Je bent zelf een pad, mens. Ik zit in jou. Blijf in mijn kop. Blijf in mijn buurt. Geef mijn dochter terug. Hey, dat gaat zomaar niet, hè? Zij hoort niet bij jullie. Oh, en wat vindt ze zelf? Je luistert nooit. Je zegt alleen maar dat ik een puber ben en in de war. Mama luistert wel, maar die is dat. Mama zegt
dat jij het ook niet kan helpen omdat je in de rouw bent vanwege haar dood. Joh, hou mama er buiten! Hoe kom je daar nou bij? Ik in de rouw? Ja, niet dan! Ik ben de sheriff. Een sheriff heeft geen verdriet. Nooit. Huh? Een modderbroek houdt niet van krokodillentraan. Je kunt ook huilen zonder schaamte, hoor. Je bent een puber. Ja, jij bent in de war. Nou, die indruk die maakt zij niet, hoor. Oh, nee? Nee. U kent mijn dochter niet zoals ik haar ken. Nee, dat lijkt me logisch. Ik moet haar beschermen. En waarvoor? Voor jullie. Je bent ziek. Het hele dorp is ziek. Wat? Heimond? Ja. U bent ziek, ja. Ja. Ja, dat komt door die gifkikker. Ja, je weet heus wel beter. Door jullie? Voordat jullie hier kwamen, waren wij allemaal gezond. Oh, uw dochter was al ziek voordat wij haar redden. Jullie houden haar gevangen. Waarom zijn jullie hier? Wij volgen ons lot. En de kaarten wijzen ons de weg. Kaarten? Tarotkaarten. Tarotkaarten. Dat is allemaal bijgeloof. Wij padden moeten in beweging blijven. Ons leven hangt af van de vrijheid om ons te kunnen verplaatsen. Alleen door in beweging te blijven kunnen wij ons openstellen voor het lot. En voor magie. Een modderbroek beweegt nooit. Alles blijft hier altijd hetzelfde. Een modderbroek wil geen avontuur, nooit. Gewoon rust. Reinheid en regelmaat. En daarom moeten jullie... Dood! Ja. Het dorp wil beter worden. Iedereen verwacht van mij een oplossing. Daar is actie voor nodig. Daadkracht. Een offer. Ja, iemand moet de schuld krijgen. Ja. Wij. Als de padden dood moeten, moet ik ook dood. Kies maar. Tussen mij en het dorp. Dat hoeft toch niet, meisje? Dan weet je wat de echte oplossing is. Nee, niet de kikkerkussen. Niet die kikkerkussen, niet die kikkerkussen. Hoezo moet hij de kikkerkussen? Ja, ik ben genezen door de kus van de blauwe kikker. Hoe is dat mogelijk? Ja, dat kan ook helemaal niet. Ja, probeer het gewoon. Het is je enige kans. Jij bent ziek. Het hele dorp is ziek. Kan het erger? Ja, oké. Okay. Jullie padden doodmaken kan altijd nog. Ik kus die kikker wel. Maar wel stiekem. Ja, het hele dorp hoeft het niet te weten. Ik wil niet kussen. Wat? Ja, ik wil niet kussen. Oké, helder, dan is dat ook van de baan. Nee, Ja, ik sta nog met een touw om mijn nek, hè? Los hand erover. Nee, maar waarover? Ah, over het hele kikker. Nee, papa, ik wil niet dat je doodgaat. Kikker kan je genezen. Weet je dat zeker? Kikker, ga dood. Red hem alsjeblieft. Nee. Kikker, alsjeblieft. Nee. Kikker, alsjeblieft. Nee. Kikker! Oké, maar als ik u beter kus, dan wordt het moeras tot beschermd gebied verklaard. Oké, kikker, kus je beter als het moeras beschermd gebied wordt. Zeg ja, voordat je niks meer kunt zeggen. En, als je beter wordt, dan moet de paddencircus vrij verder mogen trekken. En de paddencircus moet vrij verder kunnen trekken. Ik zie je moeder sterren. Oké. Jij mag nog niet naar mama. Hey, ben jij dat sterretje? Ja, ik ben het. Wij hebben je nodig. Ik heb je nodig. Yeah. Haat je me niet? Nee, ik hou van je papa. Oh. En daarom wil ik dat je de kikker kust. Zeg ja. Oké dan, ja. Zeg je nog één keer ja voor de vrijheid van de padden? Ja. En het moeras wordt beschermd. Zeg je nog één keer ja? Ja. Ik zeg zo vaak ja als je wil. Ik zeg ja tegen het leven. Ik zeg ja tegen de dood. Ik zeg ja tegen alles voor jou, mijn sterretje. Wat is er? Zo. Wat is er, papa?
Maar het lijkt wel of er stalen banden openknappen rond mijn hart. Oké, hoe kan ik je helpen? Rond mijn hoofd? Die niet doodgaat nu, hè? Het gaat alweer. Het gaat nog veel beter. Kijk nou. Je gezicht. Je blauwe vlekken zijn weg. Ja, door mij. Door kikker. Ik voel me helemaal duizelig, zeg. Wat doe jij nou? Ik laat kikker vrij. Je laat kikker vrij? Hey, hallo. Kom hier. Padma, waar ben je? Padma, jullie kunnen vertrekken. Het Padma Circus is vrij. Wat? Ja. Wat? Ja, dat heb je beloofd. Oké. Ja. Tijd om weg te wezen, dus. Ho. En het dorp dan? Padden, klaarmaken voor vertrek. Nee. Modderbroek is hartstikke ziek. Jij bent beter. Kikker heeft je beter gekust. Jullie mogen pas weg als het dorp ook beter is. Dat was niet de afspraak. Wel eens. En de bescherming van het moeras dan? Ja, dat heb je ook beloofd. Ja! Nee, pas als er in het hele dorp geen blauwe pest meer is. Hoe moeten wij dat voor elkaar krijgen? Dat hele dorp heeft de pest aan mij. Nee, aan ons, aan Padden en aan Kikkers. En aan mij. Jij moet met de modderbroeken doen wat jij met mij hebt gedaan en met Sterren. De kus? Ja. Kikker. Wat? Wat? Moet Kikker nou het hele dorp gaan kussen? Wat? Moet ik nu echt niet weer gaan zoenen? Ja! De grote verkikkering. Verkikkering? Jij moet het hele dorp verkikkeren. Verkikkeren? Wat is verkikkeren? Het lijkt wel donker. Ik sta grote tol. Verkikkerd is wanneer je dol bent op iets of iemand. Dol? Wat is nou weer dol? Ja, maar verzot. Stapel smoor. Smoor? Nou, dit lukt echt nooit met modderbroek. Oh, nee. Medebroeken. Kom dat zien. Het hele dorp is doodziek. Er is een groot offer nodig om de laatste hoop weer terug te krijgen. Jullie sheriff is door een wonder uit de dood herrezen. Ik voel me weer helemaal goed. Zelfs beter dan ooit. Was gewoon vergeten hoe licht het leven kan zijn. Ik heb de lolbroek weer gevonden. Dankzij het circus aan de Padden. De Padden? Heel de sheriff ineens met de Padden. En vooral ook dankzij Kikker. Kikker? Dat gaat hem stemmen kosten. Heel veel stemmen. Hij stond er zo goed voor. In de peilingen. Oké. Er moet een offer gebracht worden. En daarom trek ik mij terug uit de verkiezing. Wat? Wil je geen burgemeester meer zijn? Ik neem de schuld op mij van alles wat er mis is. En daarom stap ik uit de strijd. Niet het moeras is de schuld. Niet de Padden, niet de gifkikker. Stop. Ik wil dit niet. Ik hou van mijn vader. Jullie moeten mij hebben. Ik ben de schuld. Ik ben de moerasheks. Nee, ik ben het. Ik ben de gifkikker en ik ben ook blauw, dus het lijkt me duidelijk. Dat blauw heeft helemaal niks mee te maken. Je bent ook helemaal niet giftig. Want als ik jou zoen, dan ga ik ook helemaal niet dood. Weet je het zeker? Oh nee. Oh. Hoppa! Een wonder! Het is de opkikker! Dat is niet grappig. En dankzij de opkikker zijn de sheriff en Sterren genezen van de blauwe pest. Kan u ook overkomen hoe ziek u ook bent? Geloof in het wonder en laat u genezen door de opkikker! Wacht, moet ik nu echt iedereen gaan zoenen? Ja, gewoon een kusje op het voorhoofd. Kom op, laat de Padden je maar helpen. Komt dat zoenen. De grote verzoening. Laat los die wanhoop en omarm de hoop. Dan krijgt u allemaal de kans. Maar wel één voor één. Komt dat zoenen. Wie als eerst komt, heeft als eerste de kans op genezing. Laat los die weerzin en grijp de zin. Ja, krijg er zin in met z'n
z'n allen. Maar voor wel met z'n allen een mooie rij. Krijgt u allemaal een kaartje. Ja, gaat dat zoenen. Gaat dat zoenen. Day. Eindelijk vertrekken? Pap! Huh? Heel Modderbroek is helemaal verzoend. Het lijkt wel of heel Modderbroek een beetje tipsy is. Het is ongelooflijk. Ik ben bang dat het pesthumeur terugkomt als jullie zijn vertrokken. Nou, dan komen we gewoon volgend jaar weer terug. Echt? Bent u er dan ook nog steeds? Maar niet meer als burgemeester. Slagen Bout en Bakken Brok volgen mij samen op. Ieder de helft van het jaar. En de afspraak over het moeras dan? Ze nemen mijn voorstel over, toch? Jazeker. Zeker, zeker, ja. Het moeras is vanaf nu beschermd gebied. Yes. Beter. Dat is fijn voor Kikker. Maar u moet verhuizen. Met Sterren samen. Ik ga niet terug naar school. Wat? Hé, het is haar leven, hè? Ja, ik wil in beweging blijven. Ik wil onderweg leren. Ik kan gaan waarheen ik wil. En ik wil mee met de padden. Oh! Ja, u ook. U kunt ook mee. Wat? Nee, maar dat is je hart wijst je de weg. Dat zegt mama toch altijd? Dat heeft mama nog nooit tegen mij gezegd. Praat u vaak met uw dode vrouw? Ja, de hele tijd. Heb ik ook met Pat. Pat? Ja, die is ook dood. Oh. Maar ik overleg altijd met hem over welk pad we zullen gaan. Kunt u hem ook voor mij vragen? Kies maar een kaart. Maar de uitkomst kan onverwacht zijn, hè? Oh. Griezelig. Ah! Wat? De kaart van de dwaas. Pas als je gaat lopen, gaat je kompas werken. Dat zegt de dwaas. Pas onderweg ontdek je je pad. Dus, eerst vertrekken, zonder te weten waarheen. Heel griezelig. Nee, maar papa, dan kan jij toch de koning zijn in het verhaal van de prinses en de kikker? Dan ben ik de prinses. En wie is dan de kikker? Ook voor kikker is er natuurlijk plek in ons circus. Wat? Speel ik dan de kikker? Ja, natuurlijk speel jij de kikker. Okay, de opkikker. En jij, pap? Modderbroeken. Na jaren jullie je trotse sheriff te zijn geweest, is het tijd voor een nieuwe afslag op mijn levenspad.
Samen met mijn lieve ster. Wat? Echt? Echt? En ga je echt mee op paddentrek? Ja. Dat is toch tof? Alles in beweging, de wereld staat niet stil. Het leven is een grote reis, je kunt gaan waarheen je wil. Alles in beweging, de wereld staat niet stil. Het leven is een grote reis, je kunt gaan waarheen je wil. De trek is weer begonnen. Over bergen, over dalen. Steeds op zoek naar avonturen. En er spannende verhalen. En de groep die blijft maar groeien. Wie heeft zin om mee te gaan? Het is een groeiende beweging. Steeds meer padden sluiten aan. Sluit je bij ons aan. Alles in beweging, de wereld staat niet stil. Het leven is een grote reis, je kunt gaan waarheen je wil. Alles in beweging, de wereld staat niet stil. Het leven is een grote reis, je kunt gaan waarheen je wil. De wereld is zo groot. Er valt zoveel te ontdekken. Zet gewoon eerst de stap. Je hoeft alleen maar te vertrekken. Iedereen is een nomade. Je vertrekt en komt weer aan. Zet jezelf in beweging. Er is geen tijd om stil te staan. Zet je bij ons aan. Alles in beweging, de wereld staat niet stil. Het leven is een grote reis, je kunt gaan waarheen.